kennismaken met het oorlogsverleden van de Peelregio en Mijl. Het kan in het nieuwe uitje met de naam Truus Trinus Tour. Het afgelopen weekend werd de tour voor het eerst verreden. Truus is de kappersdochter die de deelnemers meeneemt naar 25 september 1944. Truus Trinus Tour is een leuk dagarrangement voor mensen die een dagje Mijl willen bezoeken. Truus Trinus gaat een dagje over Truus Trinus. Truus Trinus heeft waar bestaan, dus het is ook gebaseerd op een waar verhaal. Truus Trinus was een kappersdochter in de tijd van de oorlog. Toen was ze kappersdochter op circa 20 meter afstand van de kerk. Op 20 september 1944 werd de kerk opgeblazen. En Truus Trinus zat toen in de schuilkelder dicht tegen de kerk aan. Ze moest vluchten, dus ze werd ook door de Duitsers geadviseerd om Mijl te verlaten. En daar gaat die dag over. Dus je wordt een dagje meegenomen aan de hand van Truus Trinus, waar je ook zelf eerst de kerktoren ingaat, het verhaal van Truus te horen krijgt en samen met Truus op de vlucht slaat. De tour is ontstaan vanuit het idee dat we in Mijl heel veel groepsactiviteiten hebben. We willen ook dat er meer mensen komen naar Mijl onder de noemer Peelgeluk. Peelgeluk voor jou en mij, Peelgeluk voor jou en Mijl. We zijn hartstikke blij dat er mensen komen. En dan vinden we het ook dat we die mensen iets moeten kunnen bieden. Iets laagdrempeligs, waarbij je van jong tot oud gewoon een dagje leuk Mijl mee kan maken. En op die manier zijn we gaan denken, hoe zouden we dat kunnen doen? En uiteindelijk hebben we dus een tour verzonnen, waarbij leuke dingen te doen zijn voor jong en oud. En waarbij je ook nog meegenomen wordt in een waar gebeurd verhaal en eigenlijk ook nog een lesje krijgt. Nou ja, je begint op het Raadhuisplein, dus de vernieuwde Raadhuisplein in de Peelkern van Mijl. Daar ga je als eerste naar de kerk. Dan ga je de kerktoren in, waar we nu staan. We staan nu op circa 30 meter hoogte, zeg ik eventjes. Dus je hebt een prima uitzicht over de hele Peelregio. Daar waar Truus dadelijk ook naartoe vlucht. Dus waar we zelf ook naartoe gaan. Hier krijg je de aftrap van het verhaal. En beleef je ook hoe de kerk destijds is opgeblazen. En wat voor een immens gebouw er ook naar beneden moet zijn gekomen. Wat voor een immense impact dat ook moet hebben gehad. Ook voor de mensen die hier heel dichtbij leefden. Van daaruit ga je of met de shuttle, of met een legerjeep, of met je eigen vervoer, dus auto, fiets of wandelend, ga je naar de Peel, allereerst naar de Vossenberg, dan naar de Grote Peel, uiteindelijk naar de camping de Simonshoek en dan kom je weer terug in Mijl. En op allemaal die plekken krijg je een stukje van het verhaal van Truus te horen, tot je uiteindelijk weer in Mijl komt en bevrijd bent. En dan word je getrakteerd op een lekker wentelteefje. Het verhaal van Truus Trinus is waar gebeurd. Truus Trinus verschool zich in de kelder rakelings langs de kerktoren toen deze tijdens de Tweede Wereldoorlog tot ontploffing werd gebracht en instortte. De route leidt van Mijl naar de Grote Peel. Het vervoer werd verzorgd door een Peelshuttlebus. Mensen kunnen dus inderdaad met de eigen fiets, zelf wandelen, met de eigen auto en van hieruit kunnen ze met de shuttlebus mee. Die zou ik doen, die is het leukste, denk ik. Of met een legerjeep. Dus dan krijg je een legerjeep die je kan huren. En dan ga je fijn met z'n 3 of met z'n 4 in een legerjeep de tocht doen. Ik zelf denk dat vooral het stuk tussen de Vossenberg en de Grote Peel is ook erg leuk om gewoon te wandelen. Dus ook je kunt ook met de shuttle bijvoorbeeld naar de Vossenberg. Vanuit de Vossenberg door de Peel wandelend naar het bezoekerscentrum van de Grote Peel. En dan weer vervolgens met de shuttle terug. Het afgelopen weekend namen de eerste deelnemers deel aan het nieuwe uitje. Ja, het was heel gezellig. We wisten eigenlijk niet zo goed wat ons te wachten stond. En wel al wat van alles rondom gehoord. Dus we waren eigenlijk wel een beetje nieuwsgierig. Ook omdat het oorlogsverleden, dat interesseert ons wel. Dus ja, dan hadden we van dan laat maar eens komen wat ze ons te bieden hebben. Wat vond u eigenlijk een van de indrukwekkendste of mooiste of interessantste dingen? Het verhaal er rondom. Kijk, het is nu allemaal wat nu gebeurt. Maar het verhaal wat dan verteld wordt, dat is toch het stukje wat van vroeger is. En ja, dan ga je toch een beetje verplaatsen in wat ze hebben meegemaakt. Dat is toch wel, ja. Iedereen is vrij op welke manier en in welk tempo de route wordt afgelegd. Het is een samenwerking tussen verschillende bedrijven in Mijl, waaronder de parochie in Mijl. Nou, de parochie, de kerk staat in het midden van het dorp. En wij willen er toch graag iets in betekenen, omdat Truus Trinus tegenover de kerk woonde tijdens de oorlog. De kerk hebben ze laten springen. En nu is de kerk dan na de oorlog herbouwd. En wij vinden het fijn dat wij hier aan mee kunnen dragen met Peelgeluk.
met die Truus Tour voor toch erin te betekenen. En dat we dan hier bij de kerk beginnen. De mensen kunnen hier nog tot op de eerste verdieping, zeg maar. Van hieruit kunnen ze dan toch over Meijel kijken. En ja, ik denk dat alles wel een heel fijne bijdrage is aan de Truus Trinus Tour. Wat is er dan zo bijzonder aan het logo? Nou, het logo dat heeft te maken met Truus en met de kerk en met de oorlog. Dus dat zit er allemaal in verweven. Dus ik vind het wel een heel speciaal logo wat ze gemaakt hebben. De scharen, dat maakt Truus, die was kappersdochter. En dan de kerk, die staat dan toch in het midden van het dorp. En dan de kleur van de US-army, die is erin verweven. En dan de bommen die rondom het logo staan, die toch de hele oorlog gebruikt zijn. En waar heel veel mensen toch veel ellende mee beleefd hebben. Uiteindelijk het doel is gewoon om een dagje veel plezier te hebben. Voor jong en oud. Dus ik denk, dat staat gewoon voorop. En daarnaast is het gewoon wel leuk dat je ook meegenomen wordt in een verhaal van vroeger wat gewoon echt gebeurd is. Dus ik denk dat je ook, behalve dat je gewoon een leuke dag hebt gehad, ook wel een dagje beseft, zeg maar eventjes van hoe was het toen, die dag, voor de Meijelse mensen en voor de mensen die destijds, zeg maar, in oorlog en tussen oorlog en vrede leefden. Het nieuwe concept maakt deel uit van Peelgeluk van jou en Meijel. Ook komend weekend vindt de Truus Trinus Tour plaats.